modern slachthuis gaan we binnen een jaar krijgen. Die voldoet aan alle Europese normen. Zodat wij als gebruikers of consumenten van het vlees dadelijk zeker weten dat het vlees van het slachthuis voldoet aan de norm. En ook natuurlijk wat in het slachthuis nu mogelijk gaat worden, is dat we het vlees van bijvoorbeeld geiten versnijden naar zijn kwaliteiten. Dus normaal een geit wordt zeg maar in stukjes gehakt eigenlijk. Maar je kunt van een geit ook een geitenbiefstuk halen, een geitenribben halen, geitenachterpoot en dat soort dingen. En dat gaat dit slachthuis ook allemaal mogelijk maken. En als laatste natuurlijk, wat we vaak zien bij het oude slachthuis, is dat de huiden van de dieren verloren gaan, doordat ze beschadigd raken bij het slachten van de dieren. En bij het moderne nieuwe slachthuis zullen de huiden ook intact van de dieren verwijderd worden, zodat we ook de huiden weer kunnen gebruiken om materialen mee te maken, waar lokale mensen dan weer een inkomen mee kunnen krijgen. We hebben over het slachthuis, maar de slagers op Bonaire, zijn ze al bereid hiervoor? Wel, de slagers op Bonaire zijn gediplomeerd, dus ze weten hoe ze dat vlees moeten wegsnijden. Maar op dit moment, zeggen ze, is er nog weinig vraag uit de gemeenschap voor zeg maar geiten gehakt of geitensteak of zo. Dus daar moeten we ook aan gaan werken als LVV. We zullen met een campagne beginnen om de gemeenschap te informeren. Maar uiteindelijk ook de slagers zullen meegenomen worden om zeg maar, wat ze geleerd hebben in het verleden weer op een moderne manier te leren doen. Zodat ook de klant bij de slager, slachterijen, een kwaliteitsstukje vlees zal gaan krijgen. Het slachthuis wat we nu hebben is nog vrij ouderwets. En met het nieuwe slachthuis kunnen we iets meer richting modernere techniek gaan groeien. En ook ervoor zorgen dat onze slachters het minder zwaar hoeven te slachten. Wat je kan voorstellen is dat er bepaalde ophangsystemen zijn om dus de karkassen op te kunnen hangen. Maar je kan ook bijvoorbeeld denken aan elektronische messen en slijpsystemen voor de messen en elektronische weegschalen en dat soort dingen. Wat about de verpakking van de vlees en zo? Komt er ook mee in deze slachthuis? Daar zitten we met het idee te spelen. We weten het nog niet helemaal zeker, maar wellicht wel dat het gaat gebeuren, ja. Voor het bouwproject moet natuurlijk de oude slachthuis even, laten we zeggen, verplaatsen of een tijdelijk gebouw gaan. Wat kunt u ons hiervan vertellen? Nou, we gaan werken met een tijdelijke slachtvoorziening. Dat worden eigenlijk 3 containers die we ombouwen tot slachthuis waar we tijdelijk in kunnen slachten. Het slachthuis zal dan waarschijnlijk ook een paar dagen dicht zijn in de transitie dat we dus van het huidige slachthuis naar het tijdelijke slachthuis gaan. En waarschijnlijk kunnen we alleen geiten gaan slachten in het tijdelijke slachthuis. We proberen natuurlijk ook voor andere dieren aanwezig te kunnen zijn, maar dat communiceren we tegen de tijd als we het zeker weten. Net ging ik vragen, de communicatie, hoe weten de mensen die dieren willen slachten, wanneer ze dicht is en zo? Nou, we communiceren altijd via de communicatie van het OLB. En dat komt dan vaak ook op Facebook te staan van het OLB. En soms gebeurt het ook dat we een radio-interview geven of zo.